Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Ook namens de Anton de Kom Universiteit. En zoals u ziet zijn we vandaag hier op het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening. Dus ik wil ten eerste starten door ook welkom te heten de minister, de directeur en andere aanwezigen vanuit het ministerie. Ik verwelkom ook natuurlijk vanuit de universiteit van ons de delegatie, de richtingscoördinator meneer Kisun Misier, docenten, studenten en natuurlijk ook de delegatie van de Universiteit van Antwerpen, de 8 studenten die ook zo meteen aan u zullen presenteren. We hebben hier aanwezig onze stakeholders van Stubula, van Villa Sapakara, diverse andere en ook natuurlijk de pers. Welkom aan u allen en nogmaals dank aan het ministerie dat we dus vandaag hier gebruik mogen maken van uw locatie om de presentatie van de onderzoeksresultaten dat de studenten van Antwerpen hier hebben neergezet op 2 heel mooie projecten waarbinnen ze bezig zijn geweest met de samenleving te gaan delen. Laat me even kort ook de huisregels met u doornemen. We verzoeken ieder om hun mobiel zoveel mogelijk op silent te plaatsen of uit te schakelen. Voor degenen die niet bekend zijn met de toiletten, dat zijn dus achter in de gang. Rechts van mij, links van u, door. En verder wil ik dan ook het programma met u doornemen. Wij zullen dus starten met een welkomstwoord. Dat zal dus gedaan worden door mijn collega van de universiteit. Vervolgens zullen we dus ook de minister van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening aan het woord laten. Zodat wij ook zijn boodschap kunnen aanhoren. Waarna de studenten in groep van 2... het zijn de studentengroep die op Latour bezig is geweest en de studentengroep op Villa Sapakara of met Villa Sapakara hun presentaties aan u voorhouden. Natuurlijk is er ruimte voor vragen, discussies, opmerkingen en ook de vertegenwoordigende stakeholders. Die zullen dus kort kleine statements maken waarna wij dus deze sessie zullen afsluiten. Ik wil dan als eerst uitnodigen voor het welkomstwoord mijn collega, de heer Jonathan Imang, die namens de universiteit kort ons zal toespreken, zeker met betrekking tot dit project. Goedemorgen iedereen. Geachte minister, geachte vertegenwoordigers van het ministerie van Openbare Werken, geachte stakeholders, geachte collega's en studenten. Ik heet u allen van harte welkom op onze presentatie, waarbij de studenten vanuit Antwerpen voor de afgelopen 3 maanden onderzoek hebben verricht hier in Suriname, met name in Latour en bij Villa Sapakara in Redidoti. Wat deze projecten best bijzonder maakt is dat de studenten gebruik hebben gemaakt van het paaronderzoek. Wat betekent dat? Het paaronderzoek wil zeggen dat zij
een onderzoek hebben verricht in samenwerking met de samenleving en de inzichten hebben kunnen verwerken tot ontwerpmodellen die zij hebben kunnen uitvoeren. In Latour hebben we 3 projecten gehad. Een van de projecten was hebben Louise, Lynn en Floor gekeken naar het kiemen van kwalitatieve publieke ruimte in Latour. Daar hebben ze door middel van kleine ingrepen kunnen tonen dat het een significante impact kan hebben op de samenleving. Silke die heeft gefocust op Straten van de Kind. Daar heeft zij eerder gekeken naar het perspectief van de kind zelf en hoe wij ook vanuit kinderen relevante inzichten kunnen krijgen wat wij allemaal kunnen doen in de samenleving. En daarna heeft Ashelle, die is vandaag helaas niet aanwezig omdat zij elders ook een workshop heeft vandaag. Maar zij heeft een aandacht gegeven aan een iets minder belichte groep, dat is namelijk de ouderen. Daar heeft zij ook waardevolle inzichten gekregen van de ouderen, hoe wij verandering kunnen brengen in de samenleving. Wat deze projecten gemeen heeft, is dat ze allemaal vertrekken vanuit de dagelijkse realiteit van de bewoners. En daar hebben ze gekeken vanuit mobiliteit tot veiligheid en tot sociale interactie, hoe wij die inzichten kunnen gebruiken om de ruimte te verbeteren. Dan hebben wij team Villa Sapakara, daar is Margot, Kim en Annelien. Zij hebben een wandeling gedaan langs de natuur en cultuur van Redidotti. En dit project heeft eigenlijk meer gefocust op het erfgoed, en waarbij dat onderzoek heeft bijgedragen aan de identiteit, educatie en toeristische potentie van Redidotti zelf. Wat we vandaag wordt gepresenteerd gaat verder dan alleen een analyse. De studenten brengen concrete inzichten en voorstellen gebaseerd op veldwerk, observaties en gesprekken met bewoners. Hoe we publieke ruimte kunnen versterken, hoe we verschillende doelgroepen beter kunnen bedienen en hoe we bestaande structuren zoals die Boropassies in Latour door middel van lokale netwerken beter kunnen benutten. Deze inzichten vormen een waardevolle basis voor beleid en uitvoering. Ik wil uiteindelijk dank uitspreken aan het ministerie van Openbare Werken voor hun betrokkenheid en ondersteuning. En ook nogmaals de lokale partners en de bewoners die hun tijd en kennis hebben gedeeld. En uiteraard wil ik ook de studenten en onze studenten bedanken voor hun inzet en harde werk bij het project. Dit traject toont de kracht van samenwerking tussen onderwijs en de samenleving. Ik nodig u dus uit om aandachtig te luisteren naar onze presentaties. En zie dit niet als een afsluiting, maar een startpunt voor verder samenwerking en concrete stappen die we kunnen nemen om de ruimte te verbeteren. Ja, wij hopen dat de inzichten die de studenten die straks naar voren zullen brengen, dat ze jullie zullen verrijken met wat wij allemaal kunnen doen in de samenleving. Dank u wel. Ook heel hartelijk dank aan de heer Iman, die eigenlijk heel kort maar mooi heeft ingeleid waarover deze sessie zal gaan. Dan gaan we vlot verder en wil ik dus uitnodigen als volgende spreker de minister van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening, de heer Stefan Sang, voor zijn toespraak. Ja, dank u wel. Zo, directeur
medewerkers URO, vertegenwoordigers van ADEC, Stibula, Villa Sapakara en in het bijzonder de studenten uit Antwerpen. Ik weet niet of er ook Surinaamse studenten tussen zitten, maar hallo, Ingmar. Goedemorgen, zoals we in Suriname zeggen, Kumanting. Bijzonder enthousiast ben ik om vandaag hier te zijn. Voor de studenten is het een mijlpaal. Laat het één zijn van de vele mijlpalen die jullie gaan bereiken in jullie carrière. En ik wil graag de presentaties allemaal aanhoren, maar helaas, mijn agenda laat dat niet toe. Ik wil wel de verslagen krijgen als het kan van jullie allemaal. En wat kan ik ervan zeggen? Het ministerie zal veel meer stage- en afstudeeropdrachten accommoderen. En we kijken uit naar de MOU met ADEC, want dat hebben we in het begin ook al besproken. Het gaat ons voornamelijk om de technische studies, maar in dit geval wij ondersteunen alles vanuit ADEC. We hebben nu een fonds opgezet waar we bij iedere aanbesteding, bij ieder project 1% van de middelen gaan aanwenden voor studie en een capaciteitsfonds. Het gaat erom dat wij ook onze studenten stimuleren om verder te gaan met hun studie. Ik dank aan ieder die heeft meegewerkt aan de totstandkoming van de projecten tot nu toe en zeker voor deze afstudeerprojecten. En we kijken uit naar de presentaties. Ik weet niet of er een uitwisseling is waar Surinaamse studenten ook in Antwerpen een afstudeeropdracht doen. Maar we kijken ook uit naar de presentaties van die studenten indien zij dat hebben afgerond. En voor de studenten uit Antwerpen, ik hoop dat u een hele mooie ervaring heeft opgedaan in Suriname. En we kijken er naar uit om u wederom uit te nodigen in Suriname, zij het voor toerisme, zij het om te blijven. En dat heeft onze voorkeur natuurlijk. Heel veel succes aan jullie allen. En Grand Tangi, ik dank u. Yes, ook heel hartelijk dank minister. Inderdaad, Berg heeft ons bereikt dat u wat eerder zal moeten vertrekken, maar we gaan toch proberen dat u grotendeels van de presentaties kan meemaken. En de verslagen komen zeker ook naar u toe. Misschien ook goed om te zeggen dat inderdaad de uitwisseling wederzijds is. Dus ook onze studenten hebben de kans om naar Antwerpen te gaan. Vorig jaar is ook een groep geweest. Dus het is inderdaad heel prijzenswaardig dat u de verslagen opvraagt. En we willen dus zeker ook dat met u delen. En samen ook kijken wat we kunnen doen. Want OW is eigenlijk al heel lang partner in dit onderzoek, mag ik zeggen. Functionarissen van de afdeling verkeer hebben medewerking verleend. De directeur Mohan heeft nu ook medewerking verleend. De mensen van Wegen gaan u ook helpen. U gaat dat zo meteen zien in de presentatie, dat ze ons zullen ondersteunen met het verfraaien. Dus ik denk dat we dan met u kunnen overstappen naar de eerste presentatie. Dat dus gedaan zal worden door de studentengroep die bezig is geweest op Latour. En dan wil ik ze uitnodigen. Het zijn in totaal 5 studenten. Een van ze is helaas afwezig vanwege een workshop op dit moment. Maar ik nodig dus graag uit Floor, Louise, Lynn en Silke voor de eerste presentatie. Oké, hallo allemaal. Eerst en vooral dankjewel om hier allemaal aanwezig te zijn. Wij zijn Flor, Lynn en ik ben Louise. Wij zijn dus 3 studenten van de Universiteit van Antwerpen. En hoe komen wij hier nu terecht? Wel, sinds enkele jaren doet de Universiteit van Antwerpen een samenwerking met ADEC Universiteit hier in Suriname. En wij zijn dan terechtgekomen in Latour voor een onderzoek in het kader van ISTT. ISTT staat eigenlijk voor Interdisciplinaire Studio voor Territoria in Transitie. En dat is eigenlijk een onderzoekseenheid die zich bevindt op de grens tussen architectuur en stedenbouw en ruimtelijke planning. Wij zijn dus 3 studenten die samen een onderzoek hebben gevoerd in Latour en onze focus waren oropassies.
Niet alle boropassies in Latour. Wij hebben ons gefocust op 2 daarvan. Eén daarvan is de boropassie bij Snoopy, de andere is de boropassie bij Stibula. En we zien dat eigenlijk als 2 pilootprojecten om, als we naar het grotere plaatje gaan kijken, in de toekomst samen te kunnen werken als een soort van netwerk om een kwalitatievere publieke ruimte in Latour te kunnen faciliteren. Omdat we eigenlijk vandaag de dag al een groot potentieel zien in deze plekken. En wij werken eigenlijk verder op het onderzoek dat al gevoerd is vorig jaar. Toen hebben Mina van Holst en Margot de Gol, toen zijn zij naar hier gekomen in het kader van ISTT en hebben zij eigenlijk een tekort aan kwalitatieve publieke ruimte gezien in Latour en zagen zij voor deze oplossing eigenlijk al naar deze 2 boropassies. Hier is een kleine visualisatie van waar die boropassies zich bevinden in Latour. Dus bovenaan de boropassie bij Snoopy en onderaan de boropassie bij Stibula. En zo kwamen wij eigenlijk bij onze onderzoeksvraag en die luidt: hoe kan het secundaire wegennetwerk van Latour of de boropassies via de pilootprojecten Boropassie Snoopy en Boropassie Stibula bijdragen aan de ontwikkeling van kwalitatieve publieke ruimte in deze wijk? Wij hanteren daarvoor een specifieke methode, dat is de PAR-methode, zoals er net al werd toegelicht. Waar staat PAR voor? PAR staat voor Participatory Action Research, oftewel participatief actieonderzoek. En de bedoeling daarbij is eigenlijk om echt samen met de gemeenschap, dus samen met de buurtbewoners, verandering te gaan stimuleren. Dus absoluut niet vanuit een top-down benadering, maar echt andersom. Dus samen met de buurt, samen met de buurtbewoners gaan zoeken naar knelpunten die dan duurzaam verbeterd kunnen worden. Buurtbewoners en participanten worden daarbij echt gezien als mede-onderzoekers. Dus die worden van in het begin van het proces echt super hard betrokken totdat het resultaat er eigenlijk is. En die PAR-methode die kan gezien worden als een eindeloze cyclus. Dus de P staat daarbij voor probleem, de A voor actie en de R voor reflectie. Dus zoals ik net al zei, wordt er eigenlijk samen met de buurt een knelpunt besproken. Een aspect dat verbeterd kan worden. Dan kan er overgegaan worden naar een actie om dat knelpunt te verbeteren. Maar op die actie wordt dan ook meteen gereflecteerd samen met hen. En bij die reflectie kunnen er dan terug nieuwe problemen naar voren komen, een nieuwe probleemstelling die dan weer kan overgaan in een nieuwe actie, waar dan weer opnieuw op gereflecteerd kan worden. En die cyclus kan eigenlijk blijven doorgaan tot het gewenste resultaat zich voordoet. Dit is een tijdlijn van de afgelopen 3 maanden dat wij hier aanwezig waren. Elk bolletje staat voor een actie die wij hebben uitgevoerd. De bovenste bolletjes gaan over de boropassie bij Stibula, de onderste over de boropassie bij Snoopy. Dat zijn er veel te veel om vandaag allemaal toe te lichten, dus wij gaan daarvan enkele, de belangrijkste eigenlijk, uitlichten. Project 1. Als eerste hebben wij de boropassie aan Stibula, die naast het buurtcentrum van Stibula, dat is een heel smalle, maar een zeer intensief gebruikte doorsteek door de voetgangers en fietsers van Latour. Hoewel dat die route verkeersveilig is en drukke wegen vermijdt, heeft het toch wel te maken met wat wateroverlast en heeft het wel een gevoel van onveiligheid in de avond en geen verlichting en sociale controle. Nu, dit zijn nog wat foto's van de boropassie. De belangrijke actoren voor deze project is meneer Koster, de coördinator van Stibula. Dat is een zeer belangrijke brug tussen de buurt, de bewoners en de overheid. Dankzij zijn lokale kennis, netwerk en vertrouwingsband speelt hij een cruciale rol in dit onderzoek en hielp hij het project afstemmen op de echte noden van de wijk. Daarnaast ook het ministerie van Openbaar Werk wil wij bedanken om tussen de drukke periode die zij hebben, om toch de werken zo snel mogelijk uit te kunnen voeren. En daarnaast ook Fabi voor het sponsoren van de materiële zaken voor de verharding van boropassie, maar ook de technische visie hierin. Nu, wij hadden te maken in dit project wel met participatiemoeheid en had de buurt dus echt wel actie nodig. En die actie willen wij doen door de veiligheid en de waterproblematiek aan te pakken door permanente ingrepen. Dus door verlichting te plaatsen, de dode hoek weg te werken, verharding met afvoersysteem,
de muur openbreken, zodat we sociale controle krijgen en de muur ook opvrolijken. Deze projecten, die Boropassies, zouden moeten fungeren als een pilootproject op lange termijn om samen andere Boropassies, dus die secundaire wegennetwerk, bij te dragen aan de kwalitatieve publieke ruimte in Latour. Dus hier zien we de Boropassie van Stibula in grondplan, met dan de zaken die wij zouden aanpakken, zoals de dode hoeken, de verlichting en de waterproblematiek en de doorkijk. Hiervoor hebben we acties gedaan. Hiervoor zijn wij de eerste projecten van MINA, van het onderzoek van vorig jaar, gaan bespreken met meneer Koster en ook met de DC, mevrouw Wendy Vijfhoven. Daaruit kwam dus inderdaad dat we die veiligheidsproblematiek en die waterproblematiek moesten oplossen. En mevrouw Wendy Vijfhoven heeft daar een aanbevelingsbrief. Zij was fan van het project en zij heeft dus een aanbevelingsbrief geschreven waar wij mee naar de bedrijven konden gaan. Natuurlijk was ook de stem van de buurt heel belangrijk. Dus hebben wij gerichte vragen gesteld aan gebruikers van de Boropassie. En hebben wij daar inzichten gekregen die ook al eerder bevestigd waren. Maar was er bijvoorbeeld een voorstel om de muur naast Stibula half open te breken, dus 4 lagen steen weg te halen en vervangen door een hekwerk, zodat er sociale controle is. Daarnaast was er een zoektocht naar sponsoring. Wij kunnen dit natuurlijk niet alleen, dat werd al snel duidelijk, dus zijn wij met die aanbevelingsbrief naar Vabi gegaan. Vabi was akkoord en heeft dus een groot deel van de materialen gesponsord. Ook Dupa Paints heeft de primerlaag gesponsord voor de linkermuur te verven. Daarnaast hebben we ook nog grotere bedrijven zoals VSH United en Fernandes gecontacteerd, maar daar hebben wij geen antwoord van gekregen, spijtig genoeg. Dus hebben wij onze eigen crowdfunding opgericht om de andere materialen nog te kunnen betalen en werken. Daarnaast hebben wij nog een ontwerpwedstrijd gedaan voor die muur, om die buurt ook weer te betrekken. Die muur, daar hebben wij dus een wedstrijd voor gedaan, een ontwerp met jongere vrijwilligers van Stibula, zodat zij inspraak hadden op dit ontwerp. Het ministerie van Openbare Werken heeft dus bevestigd om de werken uit te voeren, dus hebben wij een volledige bestelbon kunnen doorvoeren naar Vabi, met daarin de gesponsorde materiaal, maar ook de materiaal die we dan zelf moesten aankopen. En die zijn vorige week allemaal geleverd op Stibula, dus nu kunnen de werken echt van start gaan. Daarnaast waren er nog andere zaken die belangrijk waren, zoals een muur die verplaatst moet worden en de dakgoot die geïnstalleerd moet worden. En die dakgoot is ondertussen al geïnstalleerd, dus super. Daarnaast hebben we gisteren de muurschildering, dus hebben wij gisteren met jongeren en vrijwilligers van Stibula hebben wij de linkermuur van die Boropassie al wit geverfd. Dat is de primerlaag en daarop zou dus het nieuwe ontwerp komen. Nu, wat brengt de toekomst? Dit is een beeld van hoe dat de Boropassie eruit zou kunnen zien. Het is een collage, dus maandag 4 mei starten de werken met het ministerie van Openbare Werken. Dan zou de muurschildering zou later erop komen. Het hekwerk zou dus aan de rechterkant geplaatst worden, planten voorzien. Solar lamps die geïnstalleerd worden voor de verlichting en de muur heropbouwen achter. Een tweede project waar we onze voorbije 3 maanden mee hebben bezig gehouden is de Boropassie bij Snoepie. Hier ziet u enkele foto's van deze Boropassie. En voor dit project hebben we eigenlijk heel nauw samengewerkt met enkele belangrijke lokale actoren, namelijk meneer Winter en de groep Kubela. Kubela is een jongerengroep die door meneer Winter is opgestart om eigenlijk mee te helpen met de buurtontwikkeling in Latour. De Boropassie bij Snoepie is eigenlijk een plek met heel veel potentieel. Het is ook een van de weinige publieke open ruimte in Latour. Maar doordat deze grond behoort tot overheidsgrond, zijn permanente ingrepen hier niet toegestaan. Hierdoor moesten we op dit project eigenlijk op een totaal andere manier te werk gaan dan bij de Boropassie bij Stibula. We zijn dan eigenlijk gaan kijken hoe we via tijdelijke ingrepen de plek sociaal konden activeren door activiteiten of tijdelijk straatmeubilair. Het doel van dit project is ook dat het kan fungeren als een pilootproject. We willen eigenlijk echt laten zien dat deze plek veel potentieel heeft en echt gedragen wordt door de buurt. En hopelijk de overheid dan kunnen overtuigen om hier in de toekomst zelf ook in te gaan investeren. Dit is nog een grondplan van de Boropassie. Zoals u ziet in blauw is de Boropassie zelf aangeduid. Het is eigenlijk meer een soort van groot voorplein dat dan uiteindelijk versnelt in een smaller pad. De acties die wij op
dit project hebben uitgevoerd zijn eigenlijk gestart met een eerste reflectiegesprek samen met meneer Winter. Hier hebben we eigenlijk gereflecteerd op de bevindingen, de ontwerp- en eindresultaten van Margot de Gaulle, die hier vorig jaar haar onderzoek heeft uitgevoerd. Dan zijn we eigenlijk gestart met een allereerste workshop te organiseren op de braderie. Ook de allereerste braderie die in Latour is georganiseerd. En hiervoor hadden we eigenlijk allemaal collages voorbereid, waar zowel kinderen, volwassenen, jongeren een collage konden maken en aan ons ook konden laten weten hoe dat zij deze plek zien, wat dat ze graag zouden willen zien. In een tweede workshop die we dan organiseren samen met de jongerengroep Cubula hebben we dan gebrainstormd over de resultaten en gekeken welke elementen kwamen nu het vaakst naar voren uit die collages. En dat bleek al heel snel heel duidelijk voetbalgoals en zitelementen te zijn. Dus tijdens deze sessie hebben we dan gebrainstormd over hoe zien wij die, hoe kunnen we die ontwerpen, dat die makkelijk verplaatsbaar zijn, etc. En dan hebben we ook ineens nagedacht van welk evenement zouden we kunnen organiseren om dit uit te testen. En al snel kwam dan een voetbaltoernooi naar voren. In een volgende stap zijn we dan op zoek gegaan naar sponsoring hiervoor. Dit hebben we gedaan met het bedrijf Exotical Tropical Timbers. En na een eerste presentatiegesprek hebben zij eigenlijk direct toegezegd en zijn wij uit hun leftovers ons nodige materiaal mogen gaan uitkiezen. Dit hebben we dan op een volgende workshop samen opnieuw met de jongeren van Cubula op de juiste afmetingen verzaagd. En hiervoor hadden we dan ook een soort van inventarisboekje en een soort van handleiding opgemaakt, waardoor dat iedereen eigenlijk ten alle tijde kon meehelpen in het begrijpen. Omdat we eigenlijk doorheen heel dit project ook een soort van gemeenschappelijke taal hanteren en altijd gebruik hebben gemaakt van visuele methodes, zodat het altijd voor iedereen toegankelijk is en begrijpbaar is. Dan op een volgende workshop, dat ook op de tweede braderie was, hebben we dan al deze banken en voetbalgoals samen met iedereen in elkaar gezet. Er is ook heel veel spontane hulp gekomen van mensen die passeerden. Ook heel veel interesse getoond vanuit mensen uit de buurt voor deze banken, voor deze voetbalgoals. En dan hebben we tijdens deze laatste braderie, die nog niet zo lang geleden is gebeurd, hebben we dan uiteindelijk alle banken en voetbalgoals vernist. Zodat deze eigenlijk gebruiksklaar waren voor het uiteindelijke eindevenement, namelijk een voetbaltoernooi. Nu, om dit voetbaltoernooi eigenlijk reclame voor te gaan maken, zijn we eigenlijk een buurtwandeling gaan doen en eigenlijk mond-aan-mond reclame gemaakt. En zijn we flyers gaan uitdelen om zo toch heel de buurt te kunnen bereiken. Omdat het doel echt is om voor dit voetbaltoernooi echt een heel inclusief evenement te organiseren waarbij zowel jong als oud welkom is. En echt laten zien dat deze plek voor iedereen een aangename ontmoetings- en verblijfsplek kan zijn. Nu, het voetbaltoernooi zelf vindt morgen plaats. Dat is echt ons eindevenement van dit project voor Snoopy. En daarvoor willen we jullie ook heel graag uitnodigen om zelf ook aanwezig te zijn. Omdat jullie voor jullie zelf kunnen zien hoeveel potentieel deze plek heeft. Dat die echt leeft, gedragen wordt voor de buurt en dat er nog zoveel potentieel in zit in de toekomst. Ja, dan komen we bij het laatste deel van onze presentatie en dat is ons onderzoeksopzet. Dus die boropassies van Latour, wij hebben gemerkt dat dat veel meer zijn dan gewoon informele doorgangen. Die hebben dus een super groot potentieel om uit te groeien tot hoognodige kwalitatieve publieke ruimte in Latour. En die 2 pilootprojecten die tonen eigenlijk echt aan hoe kleinschalige buurtgedragen ingrepen kunnen bijdragen aan een betere leefkwaliteit. Maar enkel is er gewoon echt steun nodig en erkenning van de overheid. Dus is ons opzet echt helder, zichtbaar maken dat waar de buurt al beweegt, de overheid niet mag achterblijven. Dank u wel. Ja, dat kan direct. Hallo, goedemorgen allemaal. Mijn naam is Silke Kopieters en ik ga zowel mijn eigen onderzoek toelichten, wat dat de eerste presentatie zal zijn, als mijn medestudente Achelle Pauw haar project. Zij had toch graag gehad dat haar resultaten of de bevindingen die zij had
heeft gevonden, toch graag even werden meegedeeld aan het ministerie. Dus ik ga mijn best doen om dat zo goed mogelijk ook uit te leggen. Maar ik ga eerst even beginnen met mijn persoonlijk onderzoek. De straat van het kind. Mijn medestudenten voor mij hebben dat al goed uitgelegd, maar het onderzoek is eigenlijk opgebouwd volgens de PAR-onderzoeksmethode binnen de onderzoeksgroep ISTT. PAR is dus participatief actieonderzoek. En dat is onderzoek sterk in samenwerking met de betrokkenen, niet enkel over hen, dus het is zeker geen top-down. En dat is aan de hand van een iteratief proces dat telkens terugkomt op het reflecteren en het bijsturen, telkens opnieuw. Er is vanuit ISTT een sterke focus op de praktijk. Het is een combinatie van analyse, ontwerp en maatschappelijke relevantie. De onderzoeksfocus ga ik dan even toelichten. De situatie is eigenlijk, en de focus gaat over schoolomgevingen. In een latere fase met name volledig Suriname, maar nu ging het over de schoolomgevingen in Latour. Een eerste situering is dat de schoolomgevingen eigenlijk weinig zijn gestructureerd en er vaak een sterke aanwezigheid is van verkeer rond deze scholen. Er zijn geen duidelijke of herkenbare routes voor de kinderen. Wat zouden gevolgen hier kunnen van zijn, is dat het onzekere en onduidelijke situaties voor deze kinderen zou kunnen veroorzaken. En dat er geen gedeeld beeld is van wat een veilige schoolomgeving nu eigenlijk is. Daar is weinig inzicht over, wat dat eigenlijk een jammer gemis is, zeker voor de ontwikkeling van die kinderen. De uitdaging hierin is dus hoe kunnen wij die schoolomgevingen beter begrijpen, maar hoe kunnen wij dat begrip ook overbrengen naar hen en gerichter gaan aanpakken vanuit de praktijk. Mijn project heeft ook een heel aantal fases doorlopen. Ik ga die nu even kort toelichten. De eerste fase was eigenlijk het breed oriënteren. En dat was voor mij persoonlijk een eerste kennismaking met de buurt en de context van Latour. Dat was vooral via de eerste braderie die op Latour werd georganiseerd, waarin dat dus collageworkshops zijn uitgevoerd, maar ook gesprekken met de marktkramers en bezoekers van de braderie. En de bevindingen van deze eerste fase waren eigenlijk voor mij persoonlijk de eerste indrukken van de wijk, maar ook thema's die leven bij de bewoners en de kinderen. Er waren ook heel veel kinderen aanwezig op deze braderij. En het gaf eigenlijk een startpunt voor verdere verkenning. De tweede fase, dus het verkennen, was eigenlijk een inzooming op het op de beleving van de kinderen op hun route. Dus hun route naar school of hun route naar huis, wat dat voor hen inhield. De methode die hiervoor gebruikt was een wandeling met een aantal kinderen die woonden rond de Borrelpassie van Snoepie, de locatie waar de braderie in de vorige fase heeft plaatsgevonden. Volgens de tactiek van embodied knowledge. Dus zij vertellen niet enkel aan mij, maar ik beleef met hen mee. Ik ben meegewandeld met hen en de bevindingen daaruit waren een inzicht van hoe de kinderen zich door de straat bewegen, maar ook de eerste signalen van comfort of ongemak en concrete plekken die voor hen opvielen of concrete plekken die zij juist vermeden in het naar school wandelen. Uit die wandeling zijn 2 heel verschillende schoolomgevingen uitgekomen. Zowel de schoolomgeving aan OS Latour als de schoolomgeving aan het schoolcomplex aan Snoepie. En de volgende stap in mijn onderzoek was eigenlijk om dan een samenwerking aan te gaan met een van die scholen. Dit traject heeft heel lang geduurd, aangezien ik een officiële toestemming nodig had van de onderwijsinspectie. Dus ben ik mij in afwachting van die toestemming gaan verdiepen naar al die verschillende schoolomgevingen. En dit was vooral aan de hand van observaties en interviews. Om dan meer inzicht te krijgen in de 2 duidelijke types van deze schoolomgevingen, de verschillen in gebruik en drukte, dat dan een basis vormde voor de selectie van de case study. En de case study is dan uiteindelijk gebeurd in samenwerking met de OS Mayo-steeg, een school in Latour, waarvoor ik meneer Kosser ook nog eens wil bedanken om contact te leggen met het schoolhoofd. En deze fase omvat eigenlijk het toespitsen van 1 schoolomgeving, aan de hand van participatieve workshops in samenwerking met de leerlingen vooral. Dat was een samenwerking met de 2 derde klasjes op deze school, 3A en 3B. De leerkrachten verontschuldigden zich, omdat ze dus nu op dit moment les moeten geven. Anders hadden ze er heel graag bij geweest. En daar heb ik eigenlijk een heel aantal tactieken uitgetest en geprobeerd, waarvan dat de eerste interpretive mapping is. En daar was de bedoeling dat ze eigenlijk
een soort kaartopdracht maakten waarin dat ze een interpretatieve lijn maakten van hoe dat zij hun wandeling naar school ervaarden. Met bergen en dalen. De bergen waren de positieve en de dalen waren de negatieve aspecten. En zo zijn er een aantal belangrijke plekken naar voren gekomen. Aansluitend daarop hebben wij opnieuw een embodied walk gedaan met deze schoolkinderen. En dat was eigenlijk een wandeling rondom de directe schoolomgeving. Tegelijkertijd hadden zij oude gsm-toestellen en heb ik hen de opdracht gegeven om zoveel mogelijk foto's te nemen van zaken die hen opvielen tijdens deze wandeling. Die dan later terugkwamen om voor mezelf ook een beeld te krijgen wat voor hun opviel tijdens die wandeling. Dat zijn zaken die voor een westerse cultuur heel anders zijn dan hier in het globale zuiden. Daar kwamen een aantal heel interessante zaken naar voren. Daarna, een andere dag, hebben we terug 2 opdrachten gedaan, waarvan dat de eerste imaginary mapping was. En daar kregen ze de opdracht om uit hun hoofd de wandeling te tekenen die wij een aantal dagen daarvoor hadden gedaan. Een plattegrond. Opnieuw om naar voren te laten komen wat voor hen is bijgebleven van die wandeling. De voorbeelden hiervan waren, er was een huis in de buurt met 3 heel gevaarlijk uitziende honden. Bijna al die kindjes hebben die honden getekend. We hebben op een gegeven moment een politieauto gezien. Die kwam ook bijna altijd naar voren. Om te zien van wat is er bijgebleven bij die kinderen. Wat is voor hen betekenisvol, negatief, maar ook zeker positief. Om dan verder te gaan op het participatory mapping en co-design gedeelte. Wij hebben toen rond een effectieve kaart gezeten van de wandeling die wij toen gedaan hebben, als reflectie op de opdracht van de imaginary mapping. En daarna hebben wij dus foto's gekoppeld aan die route. Foto's die zij zelf toen gemaakt hebben aan de hand van de Photovoice en de oude gsm-toestellen, om zo kinderen ingrepen te laten voorstellen aan de hand van de goede en de slechte voorbeelden die wij in de wandeling gezien hebben, maar ook die zij zelf gefotografeerd hebben. Om hen helemaal van analyse tot actie eigenlijk mee het stappenplan door te laten lopen. Dan kwam voor mij een onderdeel ontwikkeling. En dat is eigenlijk het vertalen van de inzichten die de kinderen mij gegeven hebben. Om dan uiteindelijk naar een start van een beleidsvisie te komen. Namelijk een veiligheidsvisie. Wat is nu voor mij de referentie geweest en het draagvlak voor mijn eindpunt in mijn onderzoek? Zijn 2 documenten, 2 Vlaamse documenten, het werkboek Schoolroutes en het werkboek Schoolomgeving, waarin dat gecombineerd focus op analyse van schoolroutes, maar ook een integrale benadering van veiligheid samenkomen aan de hand van veiligheidsfiches. Dit zijn documenten die gemeentes en scholen in Vlaanderen kunnen gebruiken om hun eigen schoolomgeving te evalueren en deze fiches dan later in te dienen bij de desbetreffende overheidsinstantie. Later heb ik hier het Nationaal Onderwijsbeleidsplan van Suriname verkregen. Dat heb ik doorgenomen en daar ontbreekt eigenlijk een groot deel van de veiligheid rond schoolomgevingen. Zij halen wel aan dat ze de toegankelijkheid van de scholen omhoog willen halen, maar niet concreet hoe. Dus vandaar dat ik daar graag op wil aansluiten met een voorstel van een veiligheidsvisie. Ik heb 4 thema's genomen uit de resultaten van wat de kindjes mij op de OS Mayo-steeg hebben aangegeven, waar die als start kunnen dienen voor de ontwikkeling van een gehele veiligheids- en beleidsvisie. De eerste is bijvoorbeeld de implementatie van een verkeerslicht aan een veilige oversteek. En elke fiche is op dezelfde manier opgebouwd. De situering, het doel, de evaluatiecriteria en zo verder. Er worden ook alternatieven gegeven, er worden ook ondersteunende maatregelen voorgesteld en zo verder. Ook welke actoren die zij daar eventueel voor nodig hebben. En per fiche zou dan een aansluitend A4-document komen met de uitleg uitgeschreven per onderdeel. Zodat die scholen zelf eigenlijk aan de slag kunnen met hun omgeving en dan zo die aanvraag kunnen starten bij de overheid. Een tweede was dus bijvoorbeeld de implementatie van een verlichte zone aan de schoolpoort, want ook het belang van de schoolpoort is naar voren gekomen in het onderzoek. Een derde voorbeeld is de implementatie van een verhoogd wandelpad. Een verhard element in een niet verharde straat, omdat de straten rondom de school bijna allemaal niet verhard waren, wat tijdens het regenseizoen wel vaak voor problematieken kon geven. En dan een laatste voorbeeld, dat is ontworpen, is een implementatie van een wachtruimte aan de schoolpoort, omdat dat vaak gewoon de poort en de muur is en het daar stopt en voor die kinderen wel een moeilijkheid gaf, omdat ze daar vaak wachten op ouders, op broertjes en zusjes om dan samen verder naar huis te gaan.
Nu is mijn vraag, dat is een complete start, het is zeker nog geen afgewerkt product. Ik zou graag de start van dit project overdragen aan het ministerie van Openbare Werken, om daarmee aan de slag te gaan, maar ook om daar een reflectie op te maken, eventueel straks tijdens het vragenmoment hun feedback op te geven, zodat dat toch een start kan zijn voor een nieuw onderzoek binnen het Directoraat van Verkeersveiligheid. En dat was het eigenlijk voor nu. En dan ga ik nu even over naar de presentatie van mijn medestudenten Ashelle. Zij kon er helaas niet bij zijn. Ik ga zo goed mogelijk mijn best doen, maar mijn excuses als ik af en toe iets aflees, want ik ken het niet helemaal van buiten. Zij heeft eigenlijk gewerkt op de ouderen van Latour. En het is een ontwerpgedreven participatief onderzoek geweest naar de ruimtelijke rechtvaardigheid voor ouderen in en rond Latour. Zij begint eigenlijk haar onderzoek met de perceptie van oud te definiëren. Zij vindt dat ouderen vaak als een last tussen aanhalingstekens worden beschreven, maar eigenlijk moeten zij, zoals de ouderen het zelf hebben uitgesproken, als een rijpe mania moeten aangesproken worden, of een ervaren burger. Zij ziet de ouderen als een bron van wijsheid en ervaring die beleid mee vorm kan geven. Maar er is dus een volledige perceptie nodig voordat dat beleid correct kan uitgeschreven worden. Er zijn vanuit onze vorige thesissen Goedemorgen. Er zijn vanuit de vorige thesissen in België nog geen onderzoeken gedaan naar de ouderengemeenschap. Dit is een volledig nieuw veld dat is onderzocht. Een aantal punten voor de relevantie en de urgentie van het onderzoek is de demografische transitie. Ook een historisch kantelpunt, het doorbreken van de jaren beleidsstilte rond de ouderenzorg. Daar focust zij enorm op. Maar ook vooral het centrale thema, de sociaal-ruimtelijke rechtvaardigheid, de omgeving als een gezondheidsdeterminering. Een voorbeeld hiervan is: een puttende weg veroorzaakt direct een zware val voor een oudere, terwijl dat voor een volwassene eigenlijk minder een obstakel vormt. En zo zijn er nog een aantal relevante punten. Zij heeft dat ook gedaan aan de hand van een ontwerpgedreven participatief actieonderzoek, waarin dat de ouderen als co-onderzoekers en mede-architecten van hun leefwereld hebben deelgenomen. Zij heeft ook een heel onderzoeksproces doorgaan met een aantal workshops waar dat heel veel verschillende soorten informatie naar boven zijn gekomen. Geschreven via kaarten, via tekeningen, via wandelingen en enquêtes. En zij is dus nu vandaag bezig met workshop 5, reflectie en actie. Hieronder zijn er dus een heel aantal nog gesprekken die zij heeft uitgevoerd. Stil heeft ze zeker niet gezeten. En uit al die workshops tezamen zijn eigenlijk 6 verschillende thema's naar voren gekomen. 6 noden, om het zo te moeten zeggen, waarin dat, de ouderen echt wel meer ondersteuning nodig hebben. Namelijk autonomie, gezondheid en zorg, sociale interactie, veiligheid, economische bekwaamheid en respect en erkenning. Het zijn subjectieve verhalen, maar die worden vertaald naar een ruimtelijke bewijslast, zodat daarop kan verder gebouwd worden voor een beleid te vormen voor die oudere gemeenschap. Eerste nood is de autonomie. Telkens worden er onder ervaring een aantal quotes aangehaald van de ouderen die zij letterlijk hebben uitgesproken. En daaronder wordt even de strategie toegelicht. Bijvoorbeeld, wij willen thuis bij onze familie oud kunnen worden, of bij regen blijf ik thuis van de markt of de winkel. De strategie is om een wandelbare omgeving zonder barrièrewerking te voorzien, het openbaar vervoer meer toegankelijk maken en zo verder. Een actie hier rond was een workshop rond toegankelijke bushaltes en verzamelplaatsen. De bushaltes in Latour zijn eigenlijk weinig aangeduid of zijn weinig afgeschermd. En daar heeft zij dus een workshop rond gedaan in hoe dat zij de oudere gemeenschap zou kunnen ondersteunen in een beleid te vormen naar hoe zouden die er voor ons moeten uitzien. Moet er overkapping zijn, moet er een zitplaats zijn en zo verder. De tweede noot is gezondheid en toegankelijke zorg. De strategie hierin was om een zorggeoriënteerde omgeving te voorzien en de zorg toegankelijker te maken, maar ook de zorgnetwerken in kaart te brengen, omdat daar eigenlijk weinig materiaal rond is om het duidelijker te maken voor de oudere gemeenschap. En actief ouder worden stimuleren door in te zetten op fysieke, mentale en sociale aspecten.
Dan gaan we verder naar de derde noot, de sociale interactie. Er zijn te weinig plekken waar we gezellig met anderen kunnen zingen of babbelen. Ik voel me thuis in de kerk en ben op de SOS op donderdag. Er zijn een aantal quotes die gevallen zijn. Zij heeft samengewerkt met de SOS-groep die op Sibylla samenkomt. Dat was haar co-research groep. Zij heeft hier dus ook een analyse rondgemaakt rond third spaces. Third spaces zijn eigenlijk plaatsen buiten hun veilige woonomgeving waar deze mensen dan samenkomen. En dit was dan in samenwerking met de Saronkerk. Dan de vierde noot is veiligheid. Bijvoorbeeld gaten in de weg worden onzichtbaar door wateroverlast en zo verder. De strategie hierin is om sociale controle te versterken, de wijk klimaatbestendig in te richten tegen wateroverlast, de weg 's avonds veiliger in te richten en overdag ook activiteiten organiseren in de buurt, omdat zij ook vaak de feedback gaven dat heel veel activiteiten in de avonduren plaatsvinden, wat voor hen niet haalbaar is. De vijfde noot is economische bekwaamheid. Zoals het ware moet je angst hebben om ouder te worden in Suriname en het AOV schiet tekort. Dit was een gevoeliger onderwerp, maar zij is dat toch aangegaan, dat onderzoek. En de strategie stimuleerde tot actief ouder worden, maar ook samen ouder worden. Mensen niet alleen laten. Daar heeft zij bijvoorbeeld de actie en het onderzoek rond gedaan van verkopen van zelfgemaakte producten. Heel veel mensen in de oudere gemeenschap hebben nog een product die zij zelf produceren en verkopen. En hoe doen ze dat en waar? En dan de laatste en waarschijnlijk ook de belangrijkste noot is het respect en erkenning voor de oudere gemeenschap. Vroeger was er meer respect voor de ouderen, nu is het individualistischer en zegt de jeugd dat we ze niet moeten zeggen wat te doen en zo verder. Hier is de strategie eigenlijk de perceptie over ouderen te veranderen en te positiever in het beleid te zetten, ouderen meer ook betrekken in het beleid, een intergenerationele omgeving en activiteiten voorzien en meer ouderen in de wijk en het straatbeeld krijgen. Hoe kan u nu helpen? Het doorbreken van de beleidsstilte. Het onderzoek biedt kwalitatieve veldwerkdata die de overheid momenteel mist om op verder te bouwen. De ruimte als een gezondheidsdeterminatie. Voor de ouderen is een goede infrastructuur geen luxe, maar een noodzakelijke vorm van preventieve gezondheidszorg. Het zijn geen miljoenen investeringen, maar kleinschalige ingrepen die actief ouder worden kunnen stimuleren. Een blijvende institutionalisering. Dus het verwerken van hun stem en expertise in dit beleid. En een nieuwe integrale praktijk waarbij de totale regering verantwoordelijk is voor en werkt aan een leeftijdsvriendelijk Suriname. En zij wil u graag ook uitnodigen voor haar eindmoment volgende week, op donderdag 7 mei. Namelijk de oudergemeenschap van Latour spreekt. En dat is een eindpresentatie en tentoonstelling voor en door de ouderen. En daar gaan zij en de ouderen graag met u in dialoog over het onderzoek en hun ervaringen. Dus donderdag 7 mei van 9 tot 10 uur bij Stibula op Latour. En dan bedankt zij u ook voor de aandacht. Yes, heel hartelijk dank aan de groep van Latour. Ik kijk even naar de minister. Ik heb begrepen, u moet vertrekken. Maar minister, wilt u misschien kort reageren over deze presentatie voor u ons verlaat? Nou, dank u wel. Het gaat niet alleen om deze presentatie, ook die daarvoor en die gaan komen. Zoals ik zeg, we zijn bijzonder enthousiast om te kijken naar de resultaten. En wat ik nu hier heb gezien is bijzonder hoopgevend. We gaan veel meer met de samenleving moeten doen. Ik zie meneer Koster daar breed lachen. Ik heb hem eerder deze week nog gesproken. We gaan alle plannen uitwerken. En we kijken uit naar een verdere samenwerking met ADEC. Nogmaals heel veel succes. Ik moet er eerder van doen. Dank u wel. Yes, dan nodig ik uit de tweede groep van studenten. Degene die als vragen, opmerkingen mag hebben, noteer het even, houd het bij. We komen dus zo terug voor de vragenronde. Ja? Dan nodig ik uit Kim, Margot en Annelien. Die dus hun onderzoek hebben gedaan gezamenlijk met Villa Sapakara, voornamelijk in Redidoti. Misschien moeten we ook benoemen dat Goedemorgen iedereen, dankjewel om hier allemaal aanwezig te zijn. Wij zijn Annelien, Kim,
En ik ben Margot en wij komen vandaag ons participatief actieonderzoek aan jullie voorstellen. Ons onderzoek situeert zich eigenlijk in Redidotti en noemt dan ook Redidotti vertelt. En gaat eigenlijk over de kennisuitwisseling over natuur en cultuur terug beleefbaar en interactief te maken. En dit hebben we eigenlijk gedaan aan de hand van een heel project. En we hebben uiteindelijk gewerkt naar een try-out wandeling met de school. En we gaan eigenlijk hier het proces een beetje doorlopen om daartoe te geraken. Allereerst willen wij onze partners zeer hard bedanken. We hebben samengewerkt met Villa Zapacara, vooral in de vormen van begeleiding, zowel hier in de stad als binnen de gemeenschap van Redidotti. En ook altijd het pedagogische en het info en het zicht van het kind op de eerste plek gesteld, waarvoor heel erg dank. Dan hebben we samengewerkt met de ADEC en de Universiteit van Antwerpen, natuurlijk als kennisinstelling. En eigenlijk onze grootste speler is toch wel de Johan Gelius School, die we ook zeer hard willen bedanken. In het bijzonder de directie Jufto en mevrouw Riet, zonder hun als belangrijke spelfiguren zou deze verdere samenwerking en alle verdere acties in het project nooit mogelijk zijn geweest. Dus dankjewel daarvoor. We hebben doorheen de afgelopen 3 maanden verschillende acties ondernomen. Vandaag gaan we ons vooral focussen op de acties in Redidotti zelf. En daar zijn we eigenlijk begonnen met een oriëntatiedag. Deze oriëntatiedag vond plaats op 24 februari. Daarna hebben we eigenlijk een 2-daagse workshop gedaan in Redidotti zelf. En daarna zijn we overgestapt op een verdiepend aspect. En daar hebben we dan op 1 april en 8 april rondgewerkt met de gemeenschap. En in het begin van deze week hadden we eigenlijk onze grote eindactie. De try-out wandelingen met de kinderen van de school. Allereerst wil ik kort even stilstaan bij onze oriëntatiedag. Dit was voor ons een heel belangrijk moment om de context een beetje beter te leren kennen. Dit was onze eerste blik op zowel Redidotti als een gemeenschap, maar ook op de school. Deze oriëntatiedag was voor ons eigenlijk een moment van observatie en om een eerste keer in het gesprek te gaan met zowel de directrice Jufto als mevrouw Riet, als het traditioneel gezag Bacharees en wij dan als studenten samen met Villa Zapacara. Hier hebben we eerste ideeën besproken voor 11 en 12 maart. De 11e zou in teken staan van de Javaanse workshop. En de 12e lag eigenlijk nog helemaal open. Dus hier zijn we eigenlijk in een open feedbackmoment gegaan over wat de belangrijke thema's waren voor 12 maart. Hier gingen we eigenlijk werken rond de inheemse cultuur. En eigenlijk uit deze gesprekken zijn naar voren gekomen dat de gemeenschap heel graag wou werken rond de traditionele muziek en dans. En wij als studenten van stedenbouw en architectuur waren enorm geïnteresseerd in het traditioneel bouwen. Dus dit zijn dan ook de aspecten waar we mee voort zijn gegaan voor de kennisoverdracht. Daar hebben we dan uiteindelijk nog een stukje aan toegekoppeld van klimaatverandering en moderne versus natuurlijke materialen. En zonder deze oriëntatiedag denk ik ook niet dat een mogelijke verdere samenwerking mogelijk was. Dus. Na die oriëntatiedag hebben we ons dan volop voorbereid op de workshop 2-daagse die plaatsvond 11 en 12 maart. Die hebben we echt gedaan aan de hand van hoe dat Villa Zapacara ook aan kennisuitwisseling doet. Dus de eerste dag komen wij zelf met kennis. Dan is het gegaan over de Javaanse cultuur, omdat de huidige tentoonstelling dus gaat over de Javaanse cultuur bij Villa Zapacara. En dan op de tweede dag hopen we eigenlijk, doordat we op de eerste dag kennis hebben gegeven, ook van hun kennis te krijgen. Deze keer dan over de inheemse cultuur, omdat zij natuurlijk daar de experten over zijn. Die dag bestond eigenlijk uit 2 delen. Eerst zijn we ter plekke naar een traditioneel kamp in de gemeenschap gegaan om daar een mooie muziek- en dansvoorstelling te krijgen van 2 verschillende inheemse groepen, zowel de Arawakken als de Caraïben. Dat was echt heel mooi om te zien, om ook hoe hun verschillende muziekstijlen zijn, hoe er bij hun verschillen zijn, ook in klederdracht, etc. Het was ook heel leuk om nadien te horen dat de kinderen dat ook echt het leukste moment van de dag vonden en dat sommigen eigenlijk dit zelfs nog nooit zelf hadden meegemaakt, ondanks dat dit dus eigenlijk een deel van hun eigen cultuur is.
Daar hebben we ook de traditionele vlechters aan ons getoond hoe dat zo'n bladeren dak van een traditioneel kamp eigenlijk gemaakt wordt. Dat was heel fijn om dat ter plekke te kunnen zien. Nadien mochten de kinderen ook van dichtbij komen kijken en voelen. Dus echt om het mooi actief mee te maken. Hier zien we ook nog een foto van onder het traditioneel kamp. En dan zijn we nadien eigenlijk terug naar de school gegaan om daar eerst een beetje interactief in te gaan op het thema klimaatverandering. Daar hebben we technische proefjes gedaan met een thermometer, met verschillende bouwmaterialen, om zo eigenlijk een beetje het belang van schaduwvorming en bouwmaterialen mee te geven met de kinderen. Om dan nadien door te gaan op collage maken, waarbij ze eigenlijk hun eigen schoolerf mochten ontwerpen. Om zo dan terug te gaan naar de wens die naar voren was gekomen in het oriëntatiegesprek van dat traditioneel kamp op het schoolplein voor schaduw. Daar is ook naar voren gekomen dat dus heel veel van de kinderen dan zelf ook aan de slag gingen met die natuurlijke materialen. Dat ze dat heel mooi vonden, dat ze daar ook wel het praktische nut van zagen en zo verder. Dus dat was een heel fijne dag. Dan vond eigenlijk een heel groot reflectiemoment plaats. Want in het begin gingen we eigenlijk een beetje vooral op die bouwkennis focussen. Maar door het gesprek tijdens de oriëntatiedag, de tweedaagse workshop, maar ook alle andere gesprekken die we gehad hebben tijdens ons verblijf in Redidotti met verschillende buurtbewoners, is eigenlijk het verlies van die kennis over de eigen cultuur een belangrijk thema dat steeds naar voren kwam. Dus daardoor is ons focus een beetje gaan van enkel die bouwkennis, gegaan naar echt die algemene kennis en dan vooral ook de overdracht daarvan, van dus de oudere generaties naar de jongere generaties en hoe we dat dan ook niet alleen bij Villa Zapacara kunnen doen, naar alle kinderen die daar naar de nieuwe tentoonstelling gaan komen, maar ook echt in het dorp zelf. En daardoor zijn we dus naar het vervolgtraject gegaan, waar dat we eerst nog eens echt gingen verdiepen in de gemeenschap. Hebben we ook de vraag gesteld of dat we terug mogen komen. Tijdens een eerste meeting dan op de school met dan ook het dorpsbestuur, de directrice en ook Angela, een jonge onderneemster uit het dorp die daar echt heel enthousiast was over dit idee. Daar is dan het voorstel gekomen van een interactieve wandeling, waar dat iedereen echt meteen ook achter stond en daar we daar samen mee aan de slag zijn gegaan. En die dag hebben dan ook direct de eerste gesprekken met diverse dorpsbewoners plaatsgevonden, omdat er dus nog heel veel kennis is bij al die oudere mensen uit de gemeenschap, hebben we bij hun op een kaart van Redidotti eigenlijk gekeken wat dat dan belangrijke plekken zijn, plekken waar dan nog verhalen aan vasthangen, plekken die belangrijk zijn voor hun vak. En ook hoe dat zij dit aan de jongeren willen doorgeven. En dan hebben wij die informatie eigenlijk allemaal gebundeld in bepaalde plekken dan op de kaart van Redidotti. En dan kwamen we uiteindelijk op 20 punten en eigenlijk 22 verschillende onderwerpen. En met die informatie zijn wij op 8 april teruggekeerd naar het dorp. Dan zijn we de ochtend begonnen met eigenlijk een pre-try-out wandeling met de kinderen in het dorp. En we zijn begonnen met hun langs wat plekken te lopen en eigenlijk te kijken van wat weten ze al, wat weten ze nog niet. En eigenlijk het bedenken van een interactief element, waardoor het voor de kinderen ook leuker is om de kennis op te doen. En daar kwamen we al snel achter van we gaan echt het aantal punten moeten reduceren, want het zijn er gewoon te veel voor de aandachtspan voor de kinderen en de interactieve elementen zijn wel echt van belang. In de middag hebben we dan ook nog met wat bewoners gesproken. En wij hadden dan die punten eigenlijk mee die we hadden bepaald en die informatie. En daarmee zijn we aanvullende informatie nog gaan vragen, maar ook met wat nieuwe mensen over nieuwe thema's hebben we gesproken. Dan eigenlijk ons eindproject was de try-out wandeling, maar dat is zeker niet het einde van dit project. En dat was dan de educatieve wandeling die we hebben gedaan op de school afgelopen week, dus nog niet zo lang geleden. In het midden zie je de kaart die we uiteindelijk hebben opgesteld met 10 punten. En we deden de wandeling aan de hand van een boekje dat we hebben opgesteld. Rechts zie je een pagina van een boekje, dus eigenlijk bovenaan is constant een blaadje met informatie en dan onderaan is een opdracht. Maar die opdrachten hebben wij dan met de kinderen in het echt gedaan, zodat het nog interactiever en leuker is, maar dat ze wel kunnen meelezen en meeschrijven. En de wandeling ging dan over hele diverse thema's. Bijvoorbeeld deze pagina is vlechtwerk, maar het ging ook over van hoe maak je een coriaal, over voeding, over taal, ook een hele belangrijke. Dus het waren hele uiteenlopende thema's en we probeerden daar ook om echt wel de verschillende zintuigen van de kinderen te prikkelen. Dus met
voelen, ruiken, proeven, zien, echt spelletjes doen. Wel belangrijk is om te benoemen dat we voor deze wandeling de feitelijke informatie alleen hebben gebruikt. Aan de hand dus van de verhalen die we van bewoners hebben gekregen. Dit omdat ons project, wij zijn natuurlijk maar 3 maanden in Suriname geweest. En we zijn maar een bepaald aantal keer naar Ridoti kunnen gaan. En de persoonlijke verhalen hadden we al een deel van gekregen tijdens onze gesprekken. Maar het was te vroeg om die al te integreren in deze wandeling. Omdat daar is gewoon meer tijd voor nodig om die vertrouwensband met mensen echt goed op te kunnen werken. Of op te kunnen bouwen. En we willen ook niks haasten, wat misschien nog een beetje gevoelig kan liggen. Dit zijn dan even wat sfeerbeelden van de wandeling. Dus je ziet bijvoorbeeld rechts onderin is de estafette. Er was ook een klein stukje met de bus. Dat was ook omdat het begon te regenen, dus we moesten ook een beetje flexibel inzetten. Maar dan is eigenlijk de belangrijkste vraag, hoe gaat het nu verder? Na de wandeling hebben wij direct een feedbackmoment gehad op de school. Met dan de directrice, juf Riet, Villa Sapakara, ADEC en wij. En eigenlijk kwam daar aan uit dat de school zeer positief eigenlijk was en verder wil met het project met Villa Sapakara en ADEC gaf ook aan dat ze geïnteresseerd zouden zijn om verder te gaan. Vooral voor Villa Sapakara vindt ook de laag met de persoonlijke verhalen zeer interessant. En dan hebben we gesproken nog over een mogelijke uitbreiding naar andere dorpen. Dat zou kunnen. Met het boekje dat we nu hebben gedaan zou dat eigenlijk kunnen, omdat dat de feitelijke informatie is. Dus die is toepasbaar op de meeste inheemse dorpen, natuurlijk met een aantal aanpassingen. Maar dan zou er nog een interessante laag voor later kunnen zijn, een mogelijke uitbreiding naar toerisme. Dat toeristen kunnen komen, het boekje kunnen kopen bij de school en dat het eigenlijk een extra centje voor de school zou zijn. Waarmee zij hopelijk dan na termijn hun kamp zouden kunnen betalen om daarop terug te komen wat we in het begin zeiden. En dan zouden we graag willen eindigen met een uitspraak die iemand heeft gedaan wat wij heel mooi vonden. En dat is wat de kinderen vandaag geleerd hebben, gaan ze nooit meer vergeten. En dat was voor ons ook wel echt een bevestiging van dat we heel blij waren met het project wat we zijn begonnen. Dat dit ook echt voor ons het doel was waar we naartoe willen werken. En dat we ook echt willen dat het verder gaat, omdat het zoiets moois kan zijn. Dus dankjewel. Ook hartelijk dank aan de 3 dames die zich intensief hebben bezig gehouden samen met Villa Sapakara en ADEC op Ridoti. Ik denk dat er ook zeker vragen en opmerkingen ook voor hun zijn, maar ik wil toch voorstellen dat we de toespraken die er nog zijn, dat we dat eerst doen en dan de gelegenheid bieden voor vragen. Dus we hebben ook op het schema dat er een kort toespraak is vanuit Stibula en meneer Koster, de algemene coördinator van Stibula, is hier. Meneer Koster, ik wil u uitnodigen om ons ook kort toe te spreken. Ja, en terwijl meneer Koster naar hier loopt, zie ik inderdaad dat mevrouw Riet, ook een heel belangrijk acteur voor ons van Ridoti, ook hier is. Welkom mevrouw Riet, leuk dat u erbij bent. Dankjewel. Ja, ook van mijn kant een van harte goedemorgen. Heer directeur, ik vind het fijn dat u er in elk geval bent. En dat u hebt kunnen horen, kunnen zien en ook misschien nog kunnen proeven wat die samenleving wil. Het is niet makkelijk, maar het heeft wel kunnen aantonen dat studenten samen met de gemeenschap kunnen komen tot mooie resultaten. Ontwikkeling van een gebied gebeurt trouwens niet alleen vanuit een kamer. De studenten hebben ons laten zien dat je het veld ook op moet gaan. Het is goed om je te vertellen dat, zeker vanuit Stibula, op weg naar 60 jaar buurtwerk in Suriname, het voor ons sowieso een wenteling is om te evalueren en te kijken hoe staan we hier als het gaat om buurtwerk, als het gaat om welzijnswerk. De ondersteuning van onze wetenschappelijke instituten gaan we nodig hebben. Omdat je als NGO niet in staat bent een consultant te betalen. In de afgelopen jaren hebben wij dus zeker
vanuit het buurtwerk samen met de Anton de Kom Universiteit en Antwerpen een aantal exercities gedaan. Ik wil u in herinnering brengen dat 3 jaar terug de studenten ook al een presentatie hebben gehouden voor de minister, of voor de toenmalige minister, als het gaat om de Latourweg. En we kijken er ook nog naar uit. Vorig jaar zijn ze ook bezig geweest met het onderzoek van de Boropassische Latour. U hebt 2 projecties gezien, maar er is nog eentje in de bocht van de Sapakara-straat en de Sikrepatu-straat. Ik hoop dat ik het goed heb. Naar de Rambulamweg. Al deze plekken, dan moet u weten dat er ongeveer iets meer dan 600-700 mensen dagelijks passeren. Het is daarom goed voor ons geweest om dit te ondersteunen. U hebt ook kunnen merken dat het fantastisch is om te kijken naar ons bedrijfsleven. Vaak genoeg schelden we ze uit. Maar het bedrijfsleven, daar weet ik wel van, dat als je een goed plan hebt en je kan ze overtuigen waarover het gaat, dat ze je ondersteunen. Bij deze dank ik ook natuurlijk Fabi, onze buren. Maar ze zijn niet ver van Latour. Het zal een voorbeeld ook zijn voor andere bedrijven die in de buurt of in een resort of in een district opereren, om ook weer naar die samenleving te kijken. Want ze hebben het van de samenleving, dus het is ook wel goed om ze te leren ook weer terug te geven. Vanuit onze organisatie en zeker de buurtbewoners van Latour wil ik de studenten heel hard bedanken. Het werk is natuurlijk nog niet klaar. Ik vind het fijn dat de minister gezegd heeft dat we door zullen gaan. En dat we niet gaan horen, monilode. Want we laten zien dat met heel weinig we veel kunnen bereiken. We gaan ervoor. En ik dank de studenten en wens ze verder succes toe. Dank aan meneer Koster. Die heeft dus voor de 5 studenten die in Latour bezig zijn geweest, is hij dus zeker een heel grote ondersteuning geweest. En natuurlijk hebben we dan net ook de andere studenten gehoord, die hebben ook heel veel ondersteuning gehad vanuit Villa Sapakara. En daarom willen we dus ook de gelegenheid geven aan de directeur van Villa Sapakara, mevrouw Coco Druivenvoorde, ik hoop dat ik het goed heb genoemd. Duivenvoorde, ja. Dat zij ook kort een toespraak tot ons richt. Ja. Moeilijke naam. Voor mij. Hoe zal ik dit doen? Ik hoef er niet in te lappen. Nee. Goedemorgen. Namens mijn naam is Coco Prami Duivenvoorde. Ik ben de directeur van Stichting Villa Sapakara. Dank allemaal voor uw aanwezigheid. Mevrouw Riet, kunt u een klein beetje mee naar links schuiven? U bent belangrijk in dit verhaal. En anders kan ik u niet in de ogen aankijken. Ik bedank u ieder vandaag voor uw aanwezigheid. In het bijzonder de studenten die ontzettend hard hebben gewerkt de afgelopen 3 maanden. En onze partners, de ADEC en juf Riet in het bijzonder. Ik ben hier vandaag ook samen met mijn collega Jan Willem. We hebben de afgelopen 3 maanden de studenten begeleid vanuit de methode die we bij Villa Sapakara hanteren, de pedagogische methode, maar ook hoe werk je samen met gemeenschappen die niet per se je eigen zijn en hoe werk je samen op het gebied van educatie om een aantal maatschappelijke problemen waar we tegenaan lopen eigenlijk te kunnen aan elkaar te kunnen stellen. Wat ik heb opgeschreven is iets langer dan meneer Koster. Maar ik zal het een beetje inkorten. Bovendien had ik in het schema begrepen dat ik eerst was. Dus jullie hebben al heel veel laten zien. Dus ik ga ook een beetje improviseren. Maar Stichting Villa Sapakara is in 2009 opgericht in Paramaribo als museum voor cultuur, kunst, techniek en educatie. We organiseren interactieve tentoonstellingen over landen en culturen. En in het verleden hebben we exposities gehad over Ghana, China, India, Brazilië en Suriname. En onze huidige tentoonstelling, zoals de studenten al zeiden, gaat over de Javaans-Surinaamse cultuur. We hebben deze publicatie uitgebracht die alle scholen die bij ons langskomen ook krijgen om mee te nemen in de klas.
En als we projecten in de districten doen, krijgen ook alle leerlingen een eigen boekje. En momenteel zijn we in preproductie van onze volgende tentoonstelling over de inheemse cultuur in Suriname en het Amazonewoud. Al onze projecten en tentoonstellingen hebben, zoals u hoort, een directe link met de bewoners van Suriname. We richten ons op kinderen en jongeren van 6 tot 18 jaar en in het bijzonder een focus op gemeenschappen die minder makkelijk toegang hebben tot culturele en interactieve en educatieve voorzieningen. En jaarlijks bereiken we gemiddeld 8000 bezoekers bij ons in het museum, waarvan het grootste deel schoolkinderen zijn. We verbinden kunst, cultuur en techniek met erfgoed en actuele maatschappelijke vraagstukken zoals klimaatverandering, identiteit en duurzaamheid. En naast ons museum hebben we ook een ZAP-lab, een technisch lab, waar we met jongeren vanaf 12 jaar en jonge ondernemers workshops en cursussen aanbieden rondom machines, zoals de 3D-machine, de CNC-freesmachine en digitale borduurmachines. Naast onze werkzaamheden in de stad werken we ook in de districten, waar dit een mooi pilotproject van is geweest, waar we projecten op maat maken, uitgevoerd met die lokale partners en die gemeenschappen. We richten onze aanpak op 3 belangrijke pijlers. Empowerment. We helpen de kinderen hun eigen krachten ontdekken, hun identiteit te versterken en leren handelen binnen hun eigen leefomgeving. En we doen dit via kunst, cultuur en techniek. Gelijkwaardig partnerschap is bij ons erg belangrijk. We werken op maat met oog voor de context van een gemeenschap. En samenwerkingen vragen transparantie, eerlijkheid en respect voor elkaars realiteit. Daarnaast, vanuit de directie, proberen we ook op een gedecoloniseerde manier te werken. Ook met de studenten vanuit het buitenland. En we erkennen dat er niet één vorm van kennis de enige waarheid is. Lokale, culturele en ervaringskennis, ook uit de inheemse gemeenschappen, hebben evenveel waarde als de academische en de stedelijke kennis. Wat we hebben gedaan in Redidotti en waarom is dit ook relevant voor het ministerie waar we vandaag zijn. De aanleiding van dit project was het vooronderzoek wat Villa Sapacara voor de nieuwe tentoonstelling over de inheemse cultuur in Suriname momenteel aan het doen is. We zijn op zoek naar lokale partners en kennisdragers die ons meer kunnen leren over onderdelen van de cultuur. We werken al jaren heel goed samen met Juf Riet, een belangrijke inheemse deskundige en naar mijn mening een van de beste mediatheekdocenten van Suriname. Haar manier van lesgeven en het stimuleren van kinderen sluit perfect aan op de werkwijze van Villa Sapacara. En zo zijn we in gesprek gegaan over kennisdeling. Zoals de studenten al zeiden, we zijn uitgegaan van eigenlijk het project wat we hebben, waarbij we aan de hand van dit boek de kennis over de Javaanse cultuur in Suriname uitwisselen op de scholen. En zo zijn we eigenlijk begonnen met verschillende aspecten uit de Javaanse cultuur overdragen aan de kinderen van de school. En dag 2 hebben we daar de kennisuitwisseling toegespitst op Janur, het Javaanse vlechtwerk, en de inheemse vlechtwerk. En hoe kunnen we die met elkaar verbinden? En daarnaast vroeg ik aan het begin tijdens ons gesprek, voorbereidingsgesprek aan Juf Riet, is er een concrete wens vanuit de school waar we op kunnen inspelen? Die was er. We willen meer schaduw voor de kinderen op het schoolplein. En in plaats van direct met oplossingen aan te dragen, zijn de studenten samen met de kinderen zelf, hebben we verschillende proefjes gedaan over hitte, schaduw, materiaal en klimaatadaptatie. En de traditionele kennis over dakbedekking, vlechtwerk en het bouwen met natuurlijke materialen zoals bladeren en bamboe spelen daarin een belangrijke rol. Vervolgens mochten de kinderen zelf dus meedenken over de inrichting van hun eigen schoolerf, niet als passieve ontvangers, maar juist als actieve deelnemers aan het ontwerpproces. En dit sluit goed aan bij de missie van Openbare Werk, het ministerie, namelijk nadenken over publieke ruimtes, klimaatadaptatie en duurzame infrastructuur. Wij geloven dat jongeren, zeker jongeren in de gemeenschappen die direct gevolgen van bijvoorbeeld klimaatservaring ervaren, serieuze gesprekspartners zijn in dit soort vraagstukken en mogelijk ook de oplossingen kunnen brengen. En door de gemeenschap te laten meedenken over oplossingen ontstaat er ook meer draagvlak en eigenaarschap. Zoals jullie ook hebben gezien bij het mooie project van Latour. We zullen zelf bijdragen, zij kunnen zelf bijdragen aan het onderhoud en zijn trots op een ontwerp dat ze zelf hebben bedacht.
Uiteindelijk hebben jullie de interactieve wandeling georganiseerd rondom het thema wat gebeurt er als kennis dreigt te verdwijnen en hoe kunnen we dat levendig houden bij de kinderen. En na de try-out vond er inderdaad die belangrijke evaluatie met de school plaats en dit is een essentieel onderdeel van die co-creatie. Wat zijn de leermomenten, wat kan er beter en wat zijn de vervolgstappen? Die vervolgstappen zijn natuurlijk cruciaal. Want de studenten uit Antwerpen, zoals ze net al zeiden, ze gaan straks terug naar huis. Maar wij als Surinaamse partners dragen ook een verantwoordelijkheid. Er zijn genoeg voorbeelden van projecten in de districten waar na afloop niks mee wordt gedaan of waar de gemeenschap te weinig terugziet. En dat willen we graag anders doen. Een van die concrete vervolgstappen vanuit Villa Sapakara is het contact met de school behouden, de wandeling en het lesprogramma laten terugkeren en ook voor de onderbouw doen. En vanuit meerdere invalshoeken. De studenten zullen, dat hebben jullie al verteld. Daarnaast vormt de opgedane kennis van de wandeling ook inspiratie voor onze nieuwe tentoonstelling. Zo hebben we bij Villa Sapakara op ons terrein een mini-forest met 50 medicinale planten en kruiden. Dat een startpunt wordt voor de scholen die langskomen gedurende de 2,5 jaar dat onze nieuwe tentoonstelling zal blijven staan. En hoewel er binnen dit project nog geen middelen waren voor de wens van de school om een traditioneel kamp volledig uit te voeren, willen we als Villa Sapakara gezamenlijk met de school doorzoeken naar de mogelijke middelen om dit alsnog te kunnen realiseren. Een van die vervolgstappen is inderdaad het maken van die toeristische wandeling. Oké, conclusie. Binnen de programmering van Villa Sapakara verhouden we ons nadrukkelijk tot de publieke ruimte. Of het nu gaat om een schoolerf in Redidotti, of een wandelroute door het dorp, of een tentoonstellingsruimte hier in de stad. We zien de leefomgeving als een plek van leren, ontmoeting en identiteitsvorming. We geloven dat er een vruchtbare samenwerking mogelijk is op het snijvlak van gemeenschapsparticipatie, klimaatadaptatie en publieke ruimte, waarbij de stem van de kinderen en de lokale gemeenschap een serieuze plek krijgen in een gesprek over de toekomst van Suriname. Dank jullie wel. Ja, ook heel hartelijk dank aan mevrouw Coco. Dan zijn we dus aan het eind gekomen met betrekking tot onze toespraken en presentaties. Natuurlijk zijn we nogmaals OW heel dankbaar dat ze ons hebben gefaciliteerd om ook aanwezig willen zijn. En in die hoedanigheid zou ik willen vragen aan de directeur als u wilt reageren op hetgeen vandaag is gepresenteerd. U kunt het ook gewoon vanuit uw plek doen hoor. En dan gaan we dan de zaal opengooien voor vragen en opmerkingen en discussies. Nogmaals, allen bedankt. Het is relatief duidelijk geweest dat van Latour en van Redidotti heb ik nog niet helemaal begrepen, maar Latour is een beetje meer, was een beetje dat van veilige schoolzones, denk ik, dat wel de aandacht van ons als ministerie heeft om dat wel serieus te bekijken. Als je heel wat aanvragen van scholen en dan is de eerste maatregel die men vraagt is een drempel, maar er zijn meerdere maatregelen die men drempel om de schoolzone veiliger te maken. Daarna zullen wij daar meer aandacht geven. Voorstel ook voor looppaden en dat is in woonwijken, dat is iets dat de regering heeft besloten om dat apart te bekijken en waar de school is in de school, integrale aansluiting bij scholen voor looppaden. U weet ook gezien dat ruimtes beperkt zijn, dus je gaat keuzes moeten maken van waar je een voetpad of een looppad maakt en dan geen auto's of minder auto's erbij moeten zijn. Dus dat zijn die keuzes die gemaakt moeten worden en dat dan besproken moet worden met de omgeving. Dus methodiek vind ik, wat ik wel leuk dat dat de manier is om eigenlijk tot oplossing te komen. Maar die doet iets begrijpelijk is uiteindelijk een beetje meer een toeristisch, los van alle andere collega's die belasting, schoolprojecten, die waar de regering mee bezig is om te kijken naar rehabilitatie van scholen. Dus dat die familie, het onderzoek van jullie bijdraagt tot het besluitvorming.
Ja, ook dank aan de directeur. Is er iemand in de zaal die misschien wat zou willen aanvullen, vragen? Kijk ook misschien naar onze docenten, meneer Kisoen Missier. Nee, maar mevrouw Reed misschien. Omdat ze dus een heel belangrijke stakeholder blijkt te zijn. Nou, onvoorbereid hè, maar dan zal ik het zo doen. Jullie gaan commando Jaskaar. Abu Yetema Ingrid Lehman-Reed. Pierre Kondre Kumbasi Ponong Abuwa. Ik heb gezegd, goedemorgen iedereen. Mijn naam is Ingrid Lehman-Reed en ik ben van het dorp Pierre Kondre Kumbasi in Par. De studenten, Kim, Margot, Anne, waar is ze? Oh, ja. Zijn bij ons heel hard. Ze hebben heel hard gewerkt. Samen met Coco en met u en met u en natuurlijk de ADEC-studenten. U zegt, u noemt mij special, maar u bent ook special, hè? Iedereen is special. Nou, ik heb niet veel meer te zeggen. U heeft het allemaal gezegd. En eigenlijk moeten we verder gaan. We moeten doorgaan. Ik hoorde de directeur zeggen, hij begreep dat van Redidoti niet echt. Dat wil zeggen, we moeten het niet daarbij laten. Dat wil zeggen dat we hem moeten uitnodigen en een persoonlijk onderhoud hebben met hem, zodat hij het beter begrijpt en dat het echt van de grond komt. Misschien dat hij het zelf doet. Ja? Directeur? Voor wie bestaat dit minder directeur? Nee, maar u heeft net gesproken, dus het is... Misschien heeft het niet de accent dat dit ministerie doet. Ja. Het ministerie van Toerisme, TCT, ja. Die zou dus dan hierop. Maar dan zijn we toch op de juiste plek. Ja. Het is uw partner, dus meenemen ook hetzelfde van onderwijs. Dat ook doorgaat naar onderwijs. Dus we zijn onder één paraplu. U bent onder de paraplu van de minister van de regering. Dus de een zal het vertellen aan de ander. Bij ons hebben we geen voetpaden nodig, geen extra voetpaden nodig, geen drempels, maar misschien dat ergens anders gecompenseerd kan worden met het kamp dat we nodig hebben. Toch? Is ook veiligheid. Valt ook onder veiligheid. Ja? Nogmaals, ieder bedankt. En we zullen doorgaan. Koi Borigase, dank u wel. Meneer Kisoen. Ja, dus met wat ik zei, ik zou gezien dus de topics ook ministerie van Onderwijs en ministerie van TCT hierbij hebben. Want zoals mevrouw Reed dat zei, het is heel belangrijk voor toerismeontwikkeling voor Redidoti dat er dus een nieuwe attractie ontwikkeld wordt voor Redidoti. Niet alleen dat het voor Villa Sapakara belangrijk is, maar ook voor Redidoti heel belangrijk. En dat zou dus gestimuleerd moeten worden. Maar ik heb ook veel gehoord over ondernemen van het ministerie van Openbare Werken. Dat is niet juist. Ik denk dat in de achtergestelde beurten gestimuleerd moet worden dat de organisaties naar boven komen. De buurten in ontwikkeling. Ja, oké, je kunt dat zo doen, maar ik noem het meer achtergestelde beurten die dus een organisatie nodig hebben. Eén, voor de bevolking, dat ze dus daar prettig vinden om te wonen, upgraden van de buurten en voor de cruciale groepen zoals de jeugd die naar school gaat, maar ook de ouderen. En uit hun halen, zoals die studenten van België gedaan hebben, wat ze dus onderkennen aan zaken die dus
gerealiseerd moeten worden, dat ze een beetje aangenamer hebben. En voor de voorzieningen, implementatie, heb je niet alleen geld nodig. Geld, zoals gesteld is bij Latour, kan door de ondernemers gedingen worden. Dus het eerste wat gedaan moet worden door de buurten is een organisatie die in staat is fondsen te beheren. Dan zou de overheid geld kunnen stoppen in zo'n fonds. Want de organisatie moet niet op beder doorgaan. En de tweede is de corporate governance van de bedrijven, dat ze dus geld in het fonds ook doneren, zodat de buurt ontwikkeld kan worden. En niet dat het geld uitgestrooid wordt over allerlei onnodige zaken die financiering behoeven, maar over cruciale financieringen zoals voor die boropassie op Latour, dat er dus ondernemers ingeschakeld zijn die dus ook een en ander bijgedragen hebben. En daarom vond ik in die presentatie van Latour dat het niet zozeer Fabi genoemd moet worden, maar de ondernemers die dus ondersteund hebben. En daaronder later is het dus naar voren gekomen dat Fabi en andere ondernemers ook hun medewerking. Maar ook Carenco. Die ondernemers hoeven niet genoemd te worden, maar ondernemers in plaats van een naam van een onderneming die dus de boel zou dragen. Dus dat die organisatie kan dan met zo'n fonds te beheren ook datgene wat de studenten dus naar voren brengen en concreet realiseren aan een soort design, dat ze dus implementeren. En dat blijft implementeren. Dus OW hoeft niet bij te dragen aan de financiering daarvan. Maar OW moet, zoals nu in dit project, ook bijdragen aan de uitvoering. En het is cruciaal dat OW bereid was uit te voeren. Wat ook minder naar voren gekomen, wat veranderd moet worden, is dus misschien dat minder de universiteit onderneemt, maar meer omdat die studenten lerende objecten zijn, mensen zijn, dat ze dus informatie toegestuurd krijgen vanuit de universiteit om zelf de ondernemer te benaderen. En voor de rest zou ik stimuleren dat op de Didoti werkelijk zo'n toeristische attractie ontwikkeld wordt. De studenten zullen er niet zijn, maar wij zijn meegelopen met de studenten, wij lopen al mee vanuit ADEC, dus we zouden graag met onze studenten daaraan ook bijdrage willen leveren. Ja, dankjewel. Vraag of aanvulling? Ik wil er heel even op ingaan en de vraag stellen waarom u kiest voor het woord achtergesteld en niet in ontwikkeling. Omdat werkelijk achtergesteld zijn. De beurten zijn achtergesteld. Er zijn beurten die... Ja, nee, we zijn het daar eigenlijk allemaal heel hard niet mee eens, omdat alle mensen zo hard bereid zijn om dingen te ondernemen. U haalt dan ook aan dat er dan een organisatie zou moeten zijn die het fonds zou kunnen beheren. Stibula is een zeer gekende organisatie, een zeer geapprecieerde organisatie. Heel veel mensen komen daar samen. Waarom zou Stibula dan niet in aanmerking kunnen komen om een fonds te krijgen om te beheren? Dat heb ik ook gezegd. Dat die organisaties een fonds moeten inzetten. Ja. En dat fonds, dat de overheid, niet alleen de overheid, maar ook de bedrijven daarin gaat stappen. Zodat die organisatie in staat is dingen die al gedesigned zijn door jullie bijvoorbeeld, dat ze implementeren. Want zonder implementatie, als je wacht op OW, gebeurt er nooit iets. Gaan ze altijd gillen dat er geen geld is. Maar ze zijn bereid het werk uit te voeren. Daarvoor moeten ze hen gebruiken. Niet om te financieren, absoluut niet. Ik denk dat
de rol van de ressortraadsleden hier erg belangrijk is. Als tussen intermediair met OE. Als de studenten er niet zijn, zouden de ressortraadsleden deze methodiek, de paarmethodiek met de locus moeten toepassen en met OE daarna tot een ontwikkelingsplan komen. Ja, inderdaad. We hebben ook hun in contact gebracht met de ressortraadsleden. Ze hebben zeker ook hun kennis gedeeld, maar ik zie meneer Koster wil ook wat aanvullen. Dus ik geef ja, ik wil aanvullen en reageren, omdat ik, laat me dit direct zeggen, we moeten voorkomen dat we buurten, gemeenschappen een etiket geven. Het is goed dat u weet dat ik niet van Latour ben, maar ik voel me Latour omdat ik ook nog een beetje heb gewoond en leef. Toen ik pas naar Latour ging, werd mij gezegd, je moet daar niet gaan waar die mensen daar zijn, ha ha ha. Intussen zit ik al 45 jaar in het gebied. Buurten moeten geen etiketten krijgen. Ik heb me daarom geschaamd dat mijn vorige regering gesproken heeft over ghetto-buurt en ghetto-mama en ghetto-dingen. We laten mensen zich ook zo gedragen, zich ook zo voelen, zich ook zo uiten. We praten in de moderne tijd van buurten in ontwikkeling. Mensen moeten weten dat ze zich moeten ontwikkelen. Ze zijn niet achtergesteld. Mensen weten precies wat er moet gebeuren. En ik ga je vertellen dat onze Surinaamse overheid moet leren om te faciliteren. Daarvoor zijn ze er. En gebruik maken van de deskundigheid, de mensen die daar allemaal woonachtig zijn. We zijn, zoals we het iedere keer zeggen, nog een jong republiek en een jong politiek en noem maar op. Maar weet u hoeveel kapot gaat omdat we weigeren te werken met die gemeenschappen? De studenten die bij mij bezig zijn geweest, heb ik alle facetten laten zien. Met welke instellingen ze moeten werken en moeten praten. Ik heb OW nodig, want OW moet me vergunning geven hoor. Ik heb OW nodig om voor mij te komen controleren als het wel goed is hoor. Maar het is ook de taak van OW erop toe te zien dat mijn mensen in Latour veilig kunnen lopen. Dat die wegen niet zo gek eruit zien. En als OW dat die doen, ik OW wel op de vinger kunnen tikken. Maar daarvoor ben je daar. En wat doe ik als buurtorganisatie? Ik probeer het beleid dat vanuit de overheid komt, daar te implementeren. Door de mensen erop te wijzen. Hoe gaan we ermee om? Hoe kijken we er tegen? Wat kan jouw bijdrage zijn? Maar die overheid moet niet bang zijn om met die gemeenschap samen te werken. Maar dat is wat er ook gebeurt met ons. Ik vind het daarom fijn dat onze universiteit, samen met Antwerpen, onze Hogeschool van Kunsten en Hogeschool, dat AHKCO, durven om nu meer te doen dan voorheen. En dat je kan zeggen, de resultaten die er zijn, daar ga ik als organisatie voor waken. Zoals de studenten hun resultaten hebben gepresenteerd, we krijgen dat ook als organisatie. U mag weten dat we ook nog zitten in het platform van buurtorganisaties. We gaan erop toezien, ja, van luister, dit zijn de resultaten die zijn geweest. Zijn onderzoek aan de studenten hebben gedaan. Overheid, wat doe je ermee? U mag ook weten dat ook het ministerie van Onderwijs bezig is met ons. Het ministerie van Onderwijs heeft nu een groot probleem, ja, het gedrag van jongeren. Kinderen op school. Ja, dat is, vergis je zich niet dat buurtorganisaties een belangrijke rol vervullen in een stukje ontwikkeling van de natie. Dat wil ik even aanvullen zodat het duidelijk wordt dat in elk geval Stubula, en ik denk ook meer, zeker 2 organisaties die in het platform van ons zitten, niet zitten te wachten op die overheid. Wij geven juist aan, overheid, dit is wat er moet gebeuren. Maar we moeten ook eerlijk zijn. Onze politiek, onze overheid houdt ervan om te showen. En daar delen wij niet mee. Je moet komen om je job te doen. Daarvoor ben ik. Amen. Ik denk dat we hiermee dan de sessie van vandaag kunnen afsluiten. Ik hoop dat het hele
productief is geweest. Natuurlijk dank ik ook de pers en we hopen zeker dat u dus dit ook verder dan deelt met de samenleving, zodat zij ook deelgenoot kunnen zijn van het mooie project en de resultaten die er tot nu toe zijn. En de reden ook waarom we vandaag hier op OWC is omdat we het ook direct willen delen met de minister en de regering en de beleidmakers, dat ze ook daar verder voor opborduren. Ik bedank nogmaals aan ieder die aanwezig hier is geweest. Ik bedank ook zeker vanuit de kant van de universiteit de stakeholders die bereid zijn geweest om onze studenten, zowel ADEC-studenten als de Belgische studenten te ontvangen. Ook dank aan de studenten vanuit Antwerpen dat jullie ook hebben gekozen om hier in Suriname te zijn, om jullie onderzoek hier te doen en we hopen zeker dat jullie ook, behalve het studeren, ook heel veel vanuit Suriname, het zij in memories, maar ook met anderen, mooi band mee teruggaan en ook zeker terug willen komen. En natuurlijk bedankt aan het ministerie voor de facilitering en ook de ondersteuning. En natuurlijk aan ieder in het proces, het zij in de vorm van fysieke bijdrage, het zij sponsoring, middels geld, goederen, etc. die heeft bijgedragen dat we toch na 3 maanden tijd heel moois hebben kunnen neerzetten voor beide projecten en eigenlijk daarop gaan voortborduren. Ik bedank u voordat u weggaat. We hebben ook gezorgd voor een hapje en een drankje. Pakt u ook dat zeker. En een fijne voortzetting van uw werkdag. En voor morgen een fijne brokomande en een fijn weekend. Dank u. Ik zie dat u zo mooi aan het opnemen bent. Mag ik vragen van welke organisatie? Ik ben van Cultuur TV Internationaal vanuit Nederland. Kijk, mooi. Is dat ergens terug te zien? Ja, op YouTube. Cultuur TV? Ja, Cultuur Televisie. Cultuur TV Internationaal. Oké. Ja. Dank u wel. Ja, absoluut. Ja. Ja. Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampumfu ala.
Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation them.